Volkes. Damit ein Symbol des Ewigen. Es lebe die nationalsozialistische Bewegung. Es lebe Deutschland. Najaar 1944. De eerste dorpen in Limburg zijn op 12 september door de geallieerden bevrijd. Reden te meer voor de Duitsers om zonder vorm van proces tegenstanders terecht te stellen. Ook vliegveld Twente werd in het najaar van 1944 door de nazi's gebruikt als executieplek. Als plek om mensen te laten verdwijnen. Pas 3 jaar later, in 1947, werden in bomkraters op het vliegveldterrein 12 lichamen ontdekt en opgegraven. Ondanks bleek dat deze mensen waren vermoord en begraven in het deel van het terrein dat toentertijd bij de gemeente Weersel hoorde. Vrijwilligers van Heemkunde Olle gemeente Weersel zetten zich in voor een waardige herdenkingsplek voor de slachtoffers. Hun namen en verhalen mogen niet vergeten worden. We zijn hier op de vliegbasis, de voormalige vliegbasis Twente. Voormalig omdat het inmiddels vliegtuigterrein is en industrieterrein eigenlijk is geworden, hè? Technology base. We zijn hier net naartoe gewandeld omdat hier een hele nare gebeurtenis heeft plaatsgevonden. En in principe staan we hier op een plek waar een aantal mensen die schuldig bevonden werden aan verzetsactiviteiten, maar ook een grote groep Joodse mensen, die dus niet geduld werden in die tijd, je kunt het haast niet voorstellen. Die werden gewoon uit de maatschappij geplukt. Zijn hier naartoe gevoerd en zijn hier ook doodgeschoten en begraven. Zonder dat ze een fatsoenlijk graf kregen. Sinds wanneer wist men vermoedelijk dat er stoffelijke resten op het vliegveld lagen? Ja, het punt is dat aan het eind van de oorlog is het veld natuurlijk door allerlei eenheden nog gebruikt. En zwaar gebombardeerd, herhaaldelijk. En daarom is het eigenlijk wel heel naar dat daar mensen begraven lagen. En het is bij toeval dat de Britten uiteindelijk een van de mensen te pakken heeft gekregen van de psychiatrische dienst, die hier een tijdelijk hoofd was in Enschede, die ook betrokken was bij die fusillades. En die ze hebben verhoord. Toen ze ontdekten dat hier dus ook het een en ander aan de hand was geweest en hij daar kennis van had, hebben ze hier voor een korte periode aan de Nederlanders uitgeleend om te laten verhoren. En zo zijn via verhoren uiteindelijk gegevens boven tafel gekomen dat de man kennis had dat er mensen begraven moesten zijn op vliegveld. Hij zou dus betrokken zijn geweest, zeker meneer Schöbe was het, betrokken zijn geweest bij de fusillade van 2 mensen. Alleen wat ze vonden waren geen 2 mensen, maar op zeker moment na een dag graven een kuil waar meer dan 6 mensen in lagen. En na onderzoek bleek al heel gauw dat, dat was dus in 1947. Dat waren Joodse mensen, bleek naar identificatie. En die 2 vonden ze dus inderdaad later in een kuil, een meter of 10, 15 daar vandaan. Dat was natuurlijk al een seintje voor het feit dat deze Duitser maar 2 mensen had genoemd en er waren veel meer vondsten. Om vervolgens met een hele dienst, dat was een speciale dienst identificatie en berging voor, het trein af te zetten en met een groot aantal mensen, ook leden van het voormalig verzet, het trein helemaal minutieus af te zoeken. Want ze dachten, joh, als die zaten te jokken, zeg maar, moet er misschien wel veel meer gebeurd zijn. En dat bleek ook al heel gauw. Uiteindelijk zijn in deze contraille 12 mensen gevonden, waarvan nog 1. Nog steeds onbekend is, omdat het niet mogelijk bleek om deze man, want het was een manspersoon, een definitieve identiteit te geven. Nadat alle lichamen zijn gevonden, zijn ze nog verder gaan graven? In de loop der jaren, bij aanleg van allerlei dingen, is eigenlijk altijd door Defensie altijd onderzoek gedaan van tevoren. Niet alleen om op zoek naar mensen, maar met name ook explosieven, om het terrein zo goed mogelijk te onderzoeken. En daar is eigenlijk niks meer gevonden, moet ik eerlijk zeggen. In ieder geval niet van menselijke resten. We zijn hier in Hezingen. Wij zijn hier op de boerderij van de familie Evers.
En die wordt ook wel in de dagelijkse naam is aan de familie Paus. In de oorlog hebben ze eigenlijk een heleboel mensen voortgeholpen. En hebben die mensen voortgeholpen omdat die in de problemen zaten. En eigenlijk was dat een heel simpel, zo sta je in het leven. Heeft iemand moeilijkheden, ja, dan moet je proberen te helpen. Daar waar het kan. En dat hebben ze gedaan. De eerste onderduiker die kwam eigenlijk al behoorlijk in het begin van de oorlog. Dat was ene meneer Johan Lummen. En toen kwam die, ja, zoals veel mensen hier in de buurt later, kwam die bij de familie Evers terecht. En even over de familie Evers. Wie is Bernard Evers? Bernard Evers is één van de 12 kinderen die geboren is op 9 september 1912. En hij was, dacht ik, de derde in de rij. Zaterdag 6 oktober 1944. Een zonnige, zachte herfstdag. Het werd een dag die in het geheugen van velen gegrift staat. Deze dag fietste een groepje bewapende landwachten richting de boerderij van Paus. De groep werd geleid door de gevreesde Dirk-Jan Kip uit het Marsum. Dirk-Jan Kip is dan 20 jaar. Hij is de zoon van Arnold Kip, eigenaar van Hotel Tebansia in het Marsum. Vader en zoon waren beide fanatiek lid van de NSB. SS-officieren waren graag geziene gasten in hun hotel. Het hotel stond aan de Marktstraat. Een paar huizen verderop aan de Marktstraat stond ook het ouderlijk huis van vader Maurits Menko. Maurits verhuisde in 1918 met zijn ouders naar Almelo en stichtte daar zelf een gezin. Op 6 oktober, 's morgens, kregen ze... De familie Evers was een van de eerste die hadden al telefoon. En toen hebben ze een groepje waarvan Dirk-Jan Kip de aanvoerder was met zijn trawanten. Die hebben ze zien fietsen in Vassen. En toen heeft iemand die dat zag, die heeft Evers gebeld en die heeft gezegd van nou, ik zie hier een aantal van die jongens en die konden wel eens naar jullie toe. Nou, toen behoorlijke consternatie moet ik zeggen. De broers Teun, Herman, Eef en Frans, die waren toen 's morgens, dat was tegen 8 uur, die waren al weg. Die waren elders bij andere boeren waren die aan het werk. Toen werd er eigenlijk meteen actie genomen. Opa, schep in de hand, de schop in de hand en naar het veld. Het was de eerste vrijdag van de maand. Toen was oma, die was al naar de kerk. Toen, nou kun je eigenlijk stellen, legaal was er was nog één broer, Jan. Die lag met een gebroken been op bed. En dan was Bernard was er nog aanwezig. En in dit geval mijn moeder Riek en tante Annie. Die zijn druk bezig gegaan. Er was hier ze hadden een koe geslacht bijvoorbeeld. En die hing, als ik goed heb, in de potstal. Die moest afgedekt worden. Er moesten allerlei dingen gebeuren. Toen is Bernard naar de voordeur gegaan, om naar de niendeur, om te kijken of die wel dicht was. En zoals gewoonlijk, want met die Joodse mensen die daar waren, die was eigenlijk altijd dicht. Dat daar niet zomaar onverwachts mensen binnen konden komen. Daar werd aan de deur gerammeld. Ze waren dus inderdaad naar de boerderij van Evers toegegaan. En daar werd op de deur gerammeld, wij willen naar binnen. En toen zei Bernard van, ja, je komt zo niet binnen. Laat maar zien dat, dat mag op een of andere manier. Maar toen was er toch een slimmerik bij en die ging linksom en daar waren twee paardenstallen. En een van die deuren was toch open. En die is daar naar binnen gegaan. En ja, in zijn domheid of wat dan ook, maar die heeft geschoten. En die heeft Bernard in zijn romp links geraakt. En dan van vrij dichtbij, dus die was ja, behoorlijk gewond. Ondertussen is een van die andere lui, die is rechtsom de boerderij gegaan. En die heeft daar naar binnen gekeken, naar een raampje wat niet helemaal 100% afgedekt was. En die heeft daar toch beweging gezien. En dat was bij die geslachte koe. Toen ze dus, die andere mannen, die zijn ook via die paardenstal allemaal binnengekomen. En toen hebben ze rondgekeken en toen hebben ze toch die deur van de schuilkelder gevonden. En daar zijn eigenlijk alle mensen die daarin waren, werden gedwongen om eruit te komen.
En ik heb de namen zo even niet paraat, maar dat was de hele familie Menkel. Met 6 mensen, vader, moeder, dochter en 3 zoons. Familie Elshoff, Giel Ploeger, Piet Troelstra, Geert Schoonman, Willem Rauwers. Die werden uit de kelder gehaald en die hebben ze aan de rechterkant, dus aan de, zeg maar de weg naar de grens, daar werden ze opgesteld. Dirk-Jan Kip bracht de 6 gevangen genomen leden van het gezin Menko naar Oud-Marsum. We staan hier bij het monument van Menko. Hier zijn 4 gezinsleden van de familie Menko omgebracht. Het gezin bestond uit 8 personen. Vader Maurits, moeder Sophia, zoon Herman en dochter Betty. En dan de tweeling Simon en Salo en de volgende tweeling Stella en Nico. 6 van de 8 mensen zijn ondergedoken geweest bij de familie Paus, Evers Paus in Heersingen. Zoon Herman en de oudste dochter Betty zijn elders ondergedoken geweest. Op 6 oktober is door verraad is de familie gevonden bij de familie Evers en naar Oud-Marsum gebracht. Daar hebben ze een nacht en een dag in de cel gezeten, apart van elkaar, de mannen apart, de vrouwen apart. En op de vroege morgen van 7 oktober zijn ze uit de cel gehaald. De mannen moeten in een auto stappen en worden hier onderaan de Kuiperberg verzocht om uit de auto te stappen en worden in koele bloeden hier doodgeschoten. Hun lichamen zijn hier gevonden en ze zijn naar Oud-Marsum gebracht. Ze zijn in eerste instantie begraven op het neutrale deel van de hervormde begraafplaats in Oud-Marsum. En na de oorlog, op verzoek van de familie, zijn ze overgebracht naar de Joodse begraafplaats in Almelo. Moeder Sophia en dochter Stella stappen in de auto en rijden weg richting Oldenzaal. Van hen is nooit meer iets vernomen. Men weet niet waar ze naartoe gebracht zijn. Men heeft hun lichaam nooit gevonden. De 2 andere kinderen die elders ondergedoken zaten, wat is er met hen gebeurd? Die hebben de oorlog overleefd, als enige 2. Geert Schoonman was lid van de knokploeg Enschede. Hij was betrokken bij meerdere acties, waaronder het bevrijden van Frits de Zwerver uit de koepelgevangenis in Arnhem. De 27-jarige verzetsman was op de boerderij van Evers omdat hij mogelijke terreinen voor luchtdroppings onderzocht. Tijdens de inval bij boerderij Evers maakte Geert Schoonman een opmerkelijke keuze. Toen heeft Geert Schoonman, die zag op dat moment van ik wil niet dezelfde het risico lopen dat ik dezelfde verhoren en mishandelingen ondergaan als zijn vriend Johannes de Horst. En die heeft een moment afgewacht en die heeft gedacht van ik moet zien dat ik dat bos aan die kant, dat ik daar inkom en als ik daar ben dan zou ik verder kunnen komen. Dus die heeft op enig moment is die gevlucht en die is toen wel door iemand nageschoten en geraakt. Die persoon is na de oorlog wel veroordeeld geworden. Gelukkig, maar goed, daar had Geert op dat moment niks aan. En, toen zijn ze gewond, Bernard, Geert en Jan, die met een gebroken been in bed lag. Die zijn alle 3 naar het ziekenhuis gebracht in Oldenzaal. En Jan is meteen met zijn gebroken been doorgebracht naar de gevangenis in Oldenzaal, het politiebureau. En ja, dat zijn de bevindingen die hier toen gebeurd zijn. De Heemkunde Weerslo is bezig met een boek met de verhalen van de oorlog. Daarin kwamen wat mensen voor die opgenomen zijn in het boek van De Lijst van Haak, gemaakt door Benno van Helden. Ik heb hem gebeld met de vraag of wij dat over konden nemen. En nou ja, de goedkeuring hebben we gekregen. En toen vertelde hij van, maar u bent van Heemkunde Weerslo. Weet u wel dat er op Weerslo's grondgebied op het vliegveld 12 personen
zijn gefuseerd. Nou, toen viel ik stil. Nee, dat wisten wij niet. Wij wisten van één slachtoffer, dat is Geert Schoorman. Want de andere slachtoffers zijn als overleden ingeschreven in Enschede. En het is gewoon gebruikelijk dat je bij overlijden wordt ingeschreven in de plaats, in de gemeente waar je bent overleden. Daarna kwam echt het idee van hier moeten we iets mee doen. Dat was in juni 2019. Heemkunde Algemeente Weersel ging vervolgens op onderzoek uit. En het klopte. De lichamen van de 12 personen werden gevonden binnen de grenzen van de toenmalige gemeente Weerselo. De liquidatie- en begraafplek werd in 2020 bezocht. De heemkundegroep besloot een monument op te richten, zodat de liquidaties en de slachtoffers niet vergeten zouden worden. Er werd een werkgroep samengesteld om dit plan uit te voeren. Waarom vond u het belangrijk om hier aan mee te helpen? Nou, gewoon het doel op zich dat mensen die overleden zijn op het moment dat ze voor ons land dienden, zeg maar, of verzet deden, vinden wij heel belangrijk om dat te ondersteunen. En hoe vindt u dat het monument hier komt? Ja, vind ik heel mooi. De plek is ook heel mooi. Past ook bij de hele sfeer, vind ik. Hele zoektocht naar deze plek. Ja. Hoe zijn jullie bij deze plek gekomen? Wij waren samen hier in de ronde aan het kijken waar is de daad gebeurd, waar is het allemaal gebeurd. Maar dat was binnen het hek, konden we en mochten we natuurlijk niet bij. Ja, dan wil je toch eigenlijk een beetje voor de mensen, je wilt het laten weten. Moet je een mooie plek zoeken en die ook een beetje in de buurt is, die een beetje matcht met de plek waar het allemaal, de plek des onheils, zeg maar. En toen kwamen we hier op dit plekje. We hadden hier kriskras rondgereden. Kwamen we op dit plekje uit. Alleen, het probleem, dat bleek particulier grond. En dat was van de familie Boers uit Lonneker. Contact mee gezocht. Alle aardigste ontvangen. En ze vonden het initiatief prachtig. En hebben ze gezegd van, als we daarmee helpen kunnen, prima. Wel alles goed en duidelijk proberen te omschrijven. Met andere woorden, niet nu een monument en straks een ijskoelkraam. Dat is natuurlijk de bedoeling niet. Dus we hebben dat allemaal keurig op papier. Gemeente is het daarmee eens. Ze hebben het volop aan meegewerkt. En wij zijn er uiteindelijk hartstikke blij mee. Het is een prachtplekje. Mooie fietsroutes gaan er langs. Mountainbikeroute, wandelroute. Dus ja, voor ons is het helemaal mooi. Het bankje is zo geplaatst dat hij rechtstreeks naar de plek kijkt? Ja. Het is gestreken daar schuin naartoe, iets van een 275 meter. En ja, voor ons matcht het echt met de plek. Er zou echt herkenning kunnen zijn. Dus wij hopen dat het daaruit komt. De herdenkingsplek ligt op de kruising van de Sniedeveldweg met de Knollerveldweg in Deurningen. Vanaf hier is de liquidatie en begraafplek van het vliegveld te zien. Rond dezelfde periode als de inval bij boerderij Paus was er ook een inval aan de Berveloweg 115 in Hengelo. Bij verzetsman Jules Haak. Jules Haak heeft hier gewoond. Jules Haak, een Hengeloze verzetstrijder die in de oorlog heel veel mensen het leven gered heeft. Jules Haak was Fransman. En die achtergrond heeft waarschijnlijk een belangrijke rol gespeeld bij het verzet wat hij ook gedaan heeft. Hij heeft ervoor gezorgd dat heel veel Engelse vliegeniers, boordwerktuigkundigen en anderen het land uitgesmokkeld zijn. Mensen waren vaak neergeschoten door Duitsers, werden door een bepaalde groep mensen ook hier gebracht. En hij heeft gezorgd dat ze het land veilig konden verlaten en herenigd konden worden met hun gezinnen. Dus in de tijd, in de oorlog, hebben hier heel wat mensen ook onder de vloer even geschuild. In afwachting van hun vrijheid weer. Wat ik van mijn oud-buurvrouw ooit begrepen heb, is dat ze daar in de buurt, en zo hoort het natuurlijk ook, dat bijna niemand daar weet van heeft gehad wat zich in dit huis heeft afgespeeld in de oorlog. Maar des te meer was het belangrijk, en blijkt ook hoe goed hij het gedaan heeft,
dat niemand daarvan af wist. Totdat hij verraden is en uiteindelijk opgepakt is door de Duitsers. Wat is er die dag gebeurd? Wat ik begrepen heb, is zoals mij dan ook door mijn oud-buurvrouw verteld. Die dag is er verraad geweest. Hij is hier is een Duitse ploeg gekomen om hem op te pakken. Het huis is omsingeld. Er is aangebeld. En op het moment van aanbellen wist hij dat hij gepakt zou worden. Vanaf dat moment is hij naar de achterkant van het huis gelopen. Hij is gevlucht. Toen is hij uit het raam geklommen. Het linker raam. Het platte dak op. En daar heeft hij geprobeerd en gedacht van misschien kan ik hier nog via achtertuinen in veiligheid komen. Nou, dat is hem niet gegund geweest. Waar we nu allemaal gesteld zijn op privacy en allemaal grote schuttingen om onze woningen hebben, was het in die tijd toch even anders. Waren het lage hekjes met een afgezonderd met gaas. En dat betekende eigenlijk dat je gewoon vanuit hier wel 10, 20 huizen verder kon kijken. En zo heeft de schutter ook heel gemakkelijk hem van het dak kunnen schieten. Toen hij daar op het Waarbekenplein stond. Ja, inderdaad. Van het Waarbekenplein is hij neergeschoten. En is hij dus bij mijn buurvrouw achter het huis naar beneden gegaan. En van het dak gehaald. Hij is verzorgd nog even. En daarna is hij afgevoerd. En het laatste wat ook de buurvrouw destijds nog gezien heeft, in het bekende ronde raampje van vele auto's zoals die er in die tijd waren, was zijn gezicht en even zwaaien naar zijn vrouw en kinderen. En uiteindelijk is hij dus op Luvel 20 gefusilleerd. De door de schoten getroffen Bernard Evers en Geert Schoonman werden naar het ziekenhuis in Oldenzaal getransporteerd. Jan Evers werd opgesloten in de kelder van het Oldenzaalse stadhuis. Het verzet maakte plannen om het drietal te bevrijden. En dat moest zo snel mogelijk gebeuren. Een groep ging naar het gemeentehuis. Met behulp van een politieman werd Jan Evers al snel bevrijd. Via ziekenhuismedewerkers kregen Bernard en Geert de boodschap dat ze dinsdag 10 oktober, klokslag 7 uur, zich middels aan elkaar geknoopte lakens uit het raam moesten laten zakken. Fietsen en overjassen zouden klaarstaan. Ook de plek waar de mannen naartoe moesten fietsen was geregeld. Maar bij het raam op de eerste etage was dinsdagmorgen geen beweging te bespeuren. Dat is voor iedereen is dat eigenlijk gissen gebleken. Want wat is er uiteindelijk, wat is er misgegaan zodat Geert en Bernard niet bevrijd zijn? Want eigenlijk lag alles klaar en toch op een of andere manier is dat niet gelukt. En toen hebben de Duitsers Bernard en Geert naar de gevangenis op het vliegveld gebracht. Uit de latere stukken blijkt dat de verhoren die zijn stevig doorgegaan tot de 12e. Toen is eigenlijk onder andere Knop, een Duitser, die heeft toen de beslissing genomen dat ze gefusilleerd zouden worden. En dat is de 12e ook uitgevoerd. Toen hebben ze twee gaten gegraven. En tegen 3 uur hebben ze Bernard en Geert van de andere kant van het vliegveld vanuit de gevangenis opgehaald. En daar naar de graven gebracht en daar hebben ze met een aantal schoten heeft toen Becker heeft ze gefusilleerd. De families wisten 3 jaar lang niks. Het vermoeden was er wel, ze liggen ergens op vliegveld Twente, maar waar? Werden er pogingen gedaan om de lichamen te vinden? Ja, meerdere zelfs. Waaronder zelfs een paragnost hebben ze erbij gehad. Alleen, ja, dat is niet gelukt. Ze hebben die niet kunnen vinden. Totdat tijdens de gerechtsgang hebben ze Schöber, dat was een van de leiders van de Duitsers in Enschede, die hebben ze toch zover gekregen om zover ze zeggen eigenlijk dat dat de moeder van Geert is geweest, die na heel veel vragen bij hem, dat hij toch zover gaat dat hij zegt van nou, ik ga het dan zeggen.
En waarschijnlijk heeft hij zelf ook op strafvermindering gehoopt. Heeft uiteindelijk maar 10 jaar gekregen. Schöber, ja. Alleen toen heeft hij de plekken aangewezen en zo zijn ze verder gegaan. En dan hebben ze gelukkig Geert en Bernard ook gevonden. Op de herdenkingsplek wordt een steen geplaatst. Met daarop een plaats, met daarin gegraveerd de namen van de slachtoffers. Dit is graveren en freestechniek Nijdeken. Wij graveren en frezen, zoals het woord al zegt natuurlijk. In dit geval is ons gevraagd om de herdenkingsplaat te maken. Dus dat is een gravure. Hier achter mij zie je hem. Wat wij gedaan hebben is dat we gekozen hebben voor RVS 316, geschuurd. Of geslepen, zoals wij dat dan noemen. Het voordeel daarvan is dat het weersinvloed bestendig is. En we vinden het karakter van het geslepen RVS met zwarte letters daarin, vinden we ook een beetje passend bij het herdenkingsverhaal in deze. De plaat gaat eigenlijk eeuwig mee. De gravure die erin zit ook. Het inlakken zal ook ongelooflijk lang meegaan. Wij zullen het waarschijnlijk niet meer meemaken dat hij vernieuwd moet worden. Op wat voor dingen moet je verder letten bij een opdracht zoals deze? Bij opdracht zoals deze is dat we gaan kijken ook van waar komt hij te staan. He, dus inderdaad weersinvloeden. Maar waar we ook naar kijken is van het is een herdenking voor wat. He, het kan bijvoorbeeld ook dat we een trouwerijherdenking hebben. Die plaats zal natuurlijk veel frivoler zijn dan een plaats zoals deze. Dus bij deze vinden we dat je hem weer wat ingetogener moet houden. Zegt deze opdracht jezelf ook iets? In het begin dat je de opdracht krijgt, merk je het eigenlijk niet zo. Dan ja, lees je er snel overheen en denk je, oh nou goed, wat zal de klant willen? Wat kunnen we doen? Wat kunnen we aanbieden en hoe? Maar op het moment dat je dan toch de namen invult en ook de leeftijden, dat merkte ik wel, of dat het gewoon onbekend is bij één iemand, dan denk je, ja, het is toch wel heel erg dicht bij huis. En dan raakt het je op een of andere manier toch wel. Dus dan sta je toch wel even stil en dan denk je ook, ja, ik heb vroeger wel gewerkt in Saasveld, Weerslo, ik ben er misschien wel heel vaak langs gereden. Ja, en ja, toch heel ja, beangstigend gevoel dat die mensen daar toch ook gewoon 3 jaar hebben gelegen zonder dat iemand het wist. Nou, we zijn nu op de Joodse begraafplaats in Enschede. En daar zoeken wij de graven van de mensen die op het vliegveld zijn omgekomen. Hier zijn de graven van Hedwig Wolf-Maske en van Rika van Zuiden ten Brink. Hedwig en Rika die zijn opgepakt aan de Rietmolenstraat in Enschede. En bij terwijl hun werden opgepakt, zijn haar man van Rika en haar zoon zijn ter plekke doorgeschoten. Die zijn op 25 september opgepakt aan de Rietmolenstraat bij Groot Bramel. En verder is hier Eduard Denneboom begraven. Die is in Hengelo opgepakt aan de Spinnersweg 16, samen met 4 anderen. Aan de Spinnersweg 16 zat Eduard en daar zat Jeannette Meijer-Spier en Herman van Koevorden en de man van Jeannette, Jacob Meijers. Die zijn opgepakt op 7 september al. Jacob was gewond. Die heeft onderweg kans gezien om te vluchten en die heeft het overleefd. En de anderen zijn meegenomen en tegelijk met deze 2 vrouwen doorgeschoten op het vliegveld. We zijn bij de synagoge omdat we samen net zijn geweest op de plek waar mijn overgrootouders gewoond hebben, wat echt hier om de hoek is. En vervolgens zijn we doorgelopen hier naartoe. Zij zijn samen met elkaar, maar ook met hun 3 kinderen, waar mijn opa er dus 1 van is, eind jaren 30 naar Nederland gekomen, omdat ze natuurlijk aanvoelden wat er daar ging gebeuren. Ze zijn naar Nederland gekomen. Hier naar Enschede en hebben hier in de Waldeckstraat van nummer 38 hiernaast gewoond. Vervolgens begon de oorlog. Mijn overgrootvader had hier eerst nog zijn bedrijf. Totdat ze begin jaren 40 de Joden niet meer in hun eigen bedrijf ook niet meer mochten werken. Toen is hij daarmee opgehouden uiteraard. En vervolgens zijn de 3 kinderen in de onderduik gegaan en zij zelf nog niet. Zij bleven wonen aan de Waldeckstraat en hadden met elkaar afgesproken dat als er, zoals dat heet, op de deur gebonkt werd, dan degene die het dichtst bij de deur stond, die open zou doen
en de ander zou vluchten om er na de oorlog voor de kinderen te kunnen zijn. Dat gebeurde in maart 1943. Mijn overgrootmoeder was degene die dichtst bij de deur stond. Zij is opgepakt via Westerbork in mei 1943 omgebracht in Sobibor. Mijn overgrootvader is door de achterdeur gevlucht, is terechtgekomen in Hengelo, in de onderduik bij de familie Smeenk aan de Spinnerstraat. En dat adres is in september 1944 door de buren verraden. En zij zijn doodgeschoten op vliegveld Twente, omdat de Duitsers eigenlijk geen tijd meer hadden om ze weet ik waar nog naartoe te brengen, zijn zij hier op het vliegveld doodgeschoten. De plaat met de namen wordt bij Groeneveld Natuursteen op de herdenkingssteen gemonteerd. De heemkunde Weerslo heeft me gevraagd om deze plaat te monteren op deze vulkei. Deze vulkei was erg ruw, dus deze hebben we helemaal afgefreesd totdat we het nu zien wat het nu geworden is. En waarschijnlijk gaat de plaat nu passen, zodat het er vlak op past. Op deze manier wordt hij vastgemonteerd, zodat het voor, ja, hopelijk voor eeuwig hopelijk voor eeuwig blijft zitten en niet met vernieling kapot gaat. Dan was er nog één onbekend slachtoffer. Daar zijn we nog niet achter wie het is. Hij is tegelijk met de Joden gefuseerd. Wij gaan ervan uit dat het eigenlijk ook een Joods slachtoffer zou zijn. Maar we hebben ook geen flauw idee waar hij is opgepakt en wat er verder mee is gebeurd, daar zijn wij niet achter gekomen. Er is een compleet signalement van hem in Amersfoort opgesteld. Dat heeft in de krant gestaan. Maar er is ook geen enkele reactie op gekomen. Waarom vindt u het belangrijk dat deze mensen bij het monument komen? Gewoon dat die niet vergeten worden, dat vind ik belangrijk. En vooral het verhaal er eigenlijk achter. Daar was nooit verder wat gebeurd met de slachtoffers van het vliegveld. Het is goed mogelijk dat er nog meer slachtoffers zijn, maar die zijn nooit gevonden. Je overgrootvader werd gefuseerd op vliegveld Twente. Het heeft 3 jaar geduurd voordat zijn lichaam werd gevonden. Weet je hoe dit voor de familie was? Nou, mijn oma heeft daarover verteld. Mijn opa is al heel jong overleden. Hij is in 1984 gestorven. Toen was ik nog maar 11. Dus toen is er niet heel veel over gesproken. Maar mijn oma vertelde veel, gelukkig. En zij vertelde dat mijn opa op een gegeven moment naar Amersfoort moest om het lichaam te identificeren zoveel jaar later. Dus dat was pas inderdaad in 1947. Dat is natuurlijk een heel raar idee, want je komt terug als kinderen. Hij had nog een broer en een zus, dus ze kwamen met z'n drieën uit de oorlog. Zonder ouders. En van je moeder, dus van die overgrootmoeder, zijn moeder, daar hoorde hij natuurlijk vrij snel van dat hij was omgekomen in Sobibor. En van die vader, ja, dat kan me voorstellen dat je daar nog ergens ook een sprankje hoop hebt. Omdat het nooit echt bevestigd is. En toen het bevestigd was, was er geen lichaam en dat was allemaal, ze wisten niet waar. Wij zijn natuurlijk ook pas vorig jaar wezen kijken naar de plek waar het daadwerkelijk gebeurd is. Ook zoveel jaar later, zonder dat ze precies wisten waar. En dan moet je ook nog, als mijn opa was toen 19, een ventje van 19, daar naartoe om je eigen vader te identificeren. Dat is natuurlijk bizar. Essel Swartz
is een Glanenbrugge. Hij komt uit een gezin met een broer en een zus. Hij is de oudste uit het gezin. Net als zijn vader werkt hij in Duitsland, in Burgsteinfurt, bij de firma Rolling. En hoe hij in het verzet is gekomen, daar weet zelfs zijn zus, waar ik een paar jaar geleden, was in 2006, mee gesproken heb. Die weet zelfs niet hoe hij in het verzet is gekomen. De verhalen, hij heeft veel samengewerkt met de broers Hulsbeek, Jannes en Gerrit Hulsbeek, heeft hij veel dingen samen gedaan. En het verhaal gaat dat hij is gerekruteerd door een kapelaan van de Jacobusparochie in Enschede. Dat was kapelaan de Horson, heette die. En zo schijnt hij dus in het verzet terechtgekomen te zijn. Nou, en dat komt omdat hij dus een heleboel, dat hij in Duitsland werkte en op die manier wat informatie kon doorgeven van dingen die in Duitsland speelden aan de geallieerden. Weet u van bepaalde dingen waar hij aan mee heeft geholpen? Waarschijnlijk heeft hij wat gegevens. Er zijn in die tijd werd vrij hevig gebombardeerd in Duitsland door de Engelse vliegtuigen. Dat hij dus daar wat informatie over gegeven heeft. Er is ook een aanslag geweest bijvoorbeeld op het bouwhuistunneltje in Enschede. En of hij daarbij betrokken is niet bekend. Daar zijn dus de broers Hulsbeek, in ieder geval Gerrit, is daar wel bij betrokken geweest. En op die manier is hij ook eigenlijk min of meer bij de SD bekend geworden. Want waarschijnlijk is er een verpleegster geweest die heeft gehoord toen Gerrit is bij die aanslag bij het bouwhuistunneltje gewond geraakt. In het ziekenhuis terechtgekomen en daar heeft een verpleegster gehoord. Waar ze mee bezig zijn geweest en die heeft dat doorgegeven. Dat is toen ook de reden geweest dat op 13 oktober was het geloof ik, de nacht van 12 op 13 oktober 1944, en de broers Hulsbeek en Hessel Swartz met heel veel bombardie uit hun bed zijn gehaald 's morgens vroeg en naar de Tromplaan zijn gebracht waar het hoofdkantoor van de sigarendienst was. Heeft zijn zus u verteld hoe het was om 3 jaar later toch eindelijk zekerheid te hebben over zijn verleiden? Zij was toen een jaar of 11 en ze heeft dat toen niet zo bewust meegemaakt. Ze zei toen, ik was een kind en ik was toch heel speels en eigenlijk ging het aan haar voorbij. Pas een paar jaar later, toen in 1947 de 12 mensen werden geïdentificeerd bij het vliegveld en toen Hessel er ook bij was en toen haar ouders bericht kregen dat hij daar gefusilleerd was. Toen was zij een jaar of 14, 15 en toen was zij zich bewust van wat er eigenlijk gebeurd was. En toen is ze ook daar meer over na gaan denken. En dat was een broer waar ik heel goed mee op kon schieten. En als hij van zijn werk terugkwam met de trein, ging hij van Boerensteinvoet naar Glanenbrug, dan haalde ik mijn broer op met de fiets. Daar was hij eerder thuis. Dus ze was wel heel gek met haar broer. Ja. Op vliegveld Twente werden ook de lichamen opgegraven van de broers Gerrit en Jannes Hulsbeek. Beiden waren lid van de verzetsgroep van de kapelaan Reinier de Horson. In september 1944 werden de mannen gearresteerd. Gerrit werd op 7 oktober gefusilleerd, Jannes op 19 oktober. Kapelaan de Horson werd op 31 oktober in Gronau doodgeschoten. Reinier de Horson die was hier kapelaan in de Jacobuskerk. Ze waren met 3 kapelaans en 1 pastoor. En toen Reinier de Horson hier is hier 4 jaar kapelaan geweest. In het voorjaar 1944 werd hij door een collega kapelaan gevraagd om zich in te zetten voor onderduikers en anderen die de dupe waren van onderdrukking en terreur. En die ploeg die heette Prins Bernhard. Uit de overlevering weet ik dus dat hij een radiootje in het tabernakel had. We hadden een hoog tabernakel en daar had hij een radiootje in, zelf gemaakt. En dan luisterde hij naar koningin Wilhelmina, die in Engeland zat, in Londen. Landgenoten, zei de koningin.
landgenoten, Haar Majesteit de Koningin. Landgenoten in alle delen des Rijks en Nederlandse luisteraars daarbuiten. Maar hij is verraden. Hij is verraden door een meisje dat verkering had met een Duitser. En die heeft hem verraden. En toen is hij 's morgens om 6:30, toen hij weg, de communie weg wou brengen, 's morgens om 6:30, is hij opgepakt. Wat heeft deze connectie te maken met de broers Hulsbeek? De broers Hulsbeek die werden gevraagd voor de illegaliteit. En die kwamen bij de groep van kapelaan de Horson, die de naam Prins Bernhard heette. En daar deden ze illegaal werk. Ze zijn daarbij gekomen en Gerrit die woonde nog thuis bij zijn ouders aan de Hessenweg. En Jannes was in de kost bij een weduwe, Nienhuis aan de Reuringstraat. Eind september 1944 valt de Sicherheidspolizei bij hun ouderlijk huis in de Hessenweg binnen. Gerrit wordt gearresteerd en meegenomen. En een half uur later komt weduwe Nienhuis vertellen dat ook Jannes gearresteerd is. Tijdens de verhoren geven ze allebei toe dat ze in de illegaliteit werken. En dat ze ook samen met Hessel Zwart een viaduct opgeblazen hebben. Ze worden naar de bunker gebracht op het vliegveld Twente. En daar wordt Gerrit op 7 oktober 1944 samen met Jules Haak gefusilleerd. Jannes houden ze nog achter de hand omdat hij in de verhoren toegegeven heeft dat hij een wapen gehad heeft van spy, een zekere spy. En die willen ze dus ook arresteren en ze hopen op die manier, als ze beide mannen hebben, dat ze de hele verzetsgroep op kunnen pakken. Spy wordt gearresteerd, wordt verhoord, maar hij zegt van ik weet nergens van. En ik ben ook niet in de illegaliteit werkzaam. Jannes die wordt op het vliegveld samen met Hessel Zwart gefusilleerd. Hij is dan 25 jaar oud. En de ouders die weten eigenlijk en de familie ook niet wat hun gedaan hebben in de oorlog. Later bleek dus, dat broer Joop die vertelt, dat Jannes altijd kon vertellen van welke vliegtuigen dat hij erover over Enschede vlogen. Naar welke steden in Duitsland of ze gingen. En een paar dagen later was dat inderdaad de namen in de krant te lezen. Gerrit is 34 jaar geworden, Jannes 25. Ze zijn 3 jaar later pas opgegraven op het vliegveld. Hun vader moet naar Amersfoort om hun te identificeren en hun moeder blijkt in 1946 van verdriet gestorven te zijn. Dus de ouders hebben nooit geweten dat ze in het verzet zaten? Nou, een klein vermoeden was er, want er was ooit iemand aan de deur geweest en die kenden ze niet. En toen is kapelaan de Horson is er geweest dat het allemaal wel goed was. Maar wat ze eigenlijk gedaan hadden, dat wisten ze niet. Wat denken ze dat ze allemaal gedaan hebben voor het verzet? Sabotage. Ja, de viaduct opgeblazen. En ze zijn er natuurlijk niet zo heel lang bij geweest. Want die Horson die was ook pas vanaf 1944 in de illegaliteit. En deze jongens ook. Maar het was genoeg om te zeggen, we fusilleren die jongens weg. En de broers zijn via Horson erbij gekomen? Ja. De Horson die wou graag betrouwbare katholieke jongeren hebben. En zo zijn die jongens erbij gekomen. En Zwart, dat was een vriend van Jannes. Dus ja. Ja. Kijk, en ze wisten natuurlijk, Gerrit was werkzaam als schilder. En die moest gebouwen controleren, bekijken waar bombardementen geweest waren van de geallieerden. En Jannes die was textielarbeider, maar die ging soms als bijrijder mee naar Duitsland. Dus ze hoorden natuurlijk best wel veel wat ze door konden spelen. Op de herdenkingsplek in Deurningen worden op 8 oktober 2021 alle drie objecten, de steen, het informatiebord en de bank, onthuld. Veel nabestaanden zijn daar op deze zonnige herfstdag bij. De namen van de slachtoffers klinken hier in de directe nabijheid van de executieplek. Kleinkinderen van Bernhard Evers onthullen het bankje. Kleinkinderen van Jules Haak onthullen het informatiebord. En samen met achterkleindochter van Eduard Denneboom halen ze daarna het doek van de steen. Beste mensen, ik ben gewoon diep onder de indruk. Datgene waar wij aan begonnen zijn, zo van, kijken dat we moeten iets,
dat dit zo mooi zou zijn. Fantastisch. Dank jullie wel. Dit is door de belangstelling, met name door de nabestaanden die gewoon gekomen zijn, allemaal van heinde en ver, is het toch een overweldigend wat we hier gezien hebben. Los van de prachtige drie monumenten, die objecten die er neergezet zijn. Dus als voorzitter erg trots, denk ik. Ja, heb ik ook net aangegeven. Ik ben heel trots op dat dit gebeurd is. Het. Nou, ik wil, dat heb ik al gedaan. Ik wil heel veel mensen bedanken, maar die meegewerkt hebben. Anders was het nooit rondgekomen. Ook de mensen die financieel hebben bijgedragen. Maar dan zie je toch wel weer dat de samenwerking en de harmonie, als er iets gemaakt moet worden, dan zie je de spirit om het allemaal tot een goed einde te brengen. En dat is ook gelukt, denk ik. Wat voor een impact had dit op de familie? Nou, in ieder geval een enorme verademing. Heel veel blijdschap dat ze uiteindelijk wisten waar die terecht is gekomen. Ze hebben toen geen weet gehad, gelukkig, van de ernst wat Bernard allemaal meegemaakt heeft. Maar hij was in ieder geval gevonden. En ja, eigenlijk oma die heeft daar heel veel last van gehad. Die heeft eigenlijk vanaf het moment dat ze weer op de boerderij na de oorlog terug mochten komen, heeft ze iedere dag, iedere avond na het eten de gang gemaakt van de boerderij richting de grens en weer terug. En daar heeft ze menig roze kans gebeden. Tot oktober 1947 Bernard gevonden was. En daar heeft ze toch de rust gevonden. En ja, gelukkig dat ze dat het daar geëindigd is voor haar. Zijn er nog bijzondere verhalen die je oma over je opa of over je overgrootouders heeft verteld? Alle verhalen zijn natuurlijk bijzonder als ze over je familie gaan. Het meest bijzondere verhaal vind ik wel het verhaal van deze trouwring die ik nu om heb. Mijn eigen oma is net overleden op 9 september. Ik denk een paar weken voordat zij overleed kwam ineens voor mij het meest bijzondere verhaal van alle verhalen. En dat gaat over deze ring. Mijn oma is hier dus opgepakt in de Waldeckstraat, wist dat dat fout zou aflopen. En heeft haar trouwring afgedaan en gegeven aan een politieagent. Waar ook altijd Nederlandse politieagenten bij als iemand werd opgepakt. En zij heeft die ring gegeven. En dat was dus in 1943. En deze politieagent heeft die ring bewaard. Hij had hem kunnen verkopen, hij had hem weg kunnen gooien. Hij had er van alles mee kunnen doen. Hij heeft hem bewaard en in 1947 is hij met deze ring bij mijn opa gekomen die gevonden had en zei, deze was van je moeder. Dat was vlak voordat mijn eigen opa en oma gingen trouwen. En dit werd automatisch haar trouwring. Ze zei een paar weken voor haar overlijden, toen ze het verhaal vertelde, zei ze, dat vond ik toen helemaal niet leuk, want ik wilde natuurlijk mijn eigen trouwring. Maar later zag zij gelukkig ook hoe bijzonder dat was. En voor mij is dat natuurlijk nu helemaal een heel bijzonder aandenken. Wat betekent het monument dat geplaatst wordt voor jou en je familie? Ja, dat betekent heel veel. Want wij zijn natuurlijk pas net voordat het corona begon, dus anderhalf jaar geleden, zijn wij met z'n allen daar geweest. Met nabestaanden van alle families. Ik ben daar nog samen met mijn oma geweest. Toen werd er al over gesproken van zou er misschien toch nog alsnog een monument kunnen komen. Dat is natuurlijk op de luchthaven heel moeilijk. Dus voor ons is het fantastisch dat er nu toch een plek is gevonden. En dat we deze slachtoffers alsnog op een waardige manier kunnen gaan herdenken. Wat betekent deze plek voor u? Ja, ik vind het nogal een dramatische omgeving, moet ik zeggen. Ze zeggen wel eens van schuldige omgeving. Maar het is natuurlijk toch wel iets waar je altijd als je er voorbij fietst of loopt. En in dit geval is het afgesloten terrein op het vliegveld. Maar goed, ook al rij je in de buurt, daar moet je altijd aan denken. Ja, dat komt natuurlijk een klein beetje omdat je daarmee bezig bent om dat soort dingen uit te zoeken. Je probeert ook te weten te komen wat er gebeurd is. Maar ook welke mensen het waren. Het zijn allemaal mensen van vrij jonge leeftijd over het algemeen geweest.
In zo'n prachtige, rustige omgeving denk je, hoe kan dit in vredesnaam gebeuren? Ze zeggen wel eens beestachtig, maar het heeft natuurlijk niks met dieren te maken. De mensen doen dit soort dingen en bedenken dit, hè? Dat is echt onvoorstelbaar. Dat kan er bij mij ook niet in. En het is natuurlijk wel zo dat je op het nieuws natuurlijk ook de meest verschrikkelijke dingen nog ziet. En je ook wel eens denkt, hoe is het vredesnaam mogelijk dat het nog steeds plaatsvindt? Met deze leerschool eigenlijk. Want dat dit gebeurd is, is al verschrikkelijk genoeg. Maar je zou zeggen, dan zouden we allemaal iets van moeten hebben leren eigenlijk. En dat het niet meer voor zou komen. Maar helaas.